je gauw naar dit verhaal. De grutte squallen. Tomke zit in de roente bij juf Klaske. Willeke zit op een prachtig versierde stoel. Ze had een mooie feesthoed op, met fjouwer stippen en het siever fjouwer. Maar Willeke nou naar de grutte squallen, juf? Ja, daarom is het het feest, Tomke. Morgen giet Willeke naar de basissquallen. Dat had ze al een paar keer west. Nou, kom. Dan zongen we een veske voor Willeke. De bands jongen van hyper de piep hoera en krijgen het wasken maar wat lekkers. En dan gaan ze al naar huis. Dus leidt Tomke het wasken maar lekkers op de tafel. Wat haast tot even lekkers, Tomke? Hing je bij een feestje bij juf Klaske? Ja, Willeke die mij naar de grutte squallen. Ze is al fjouwer hier. En ik er net. Waar is die grutte squallen, Tomke? Heel vier voort? Nee, hè. De grutte squallen is bij het zebrapaad. Zal ik die de squallen sjen litten? Maar dat wel van Cornelia. We rennen gewoon heel uit, Romke. Dan ben we sabber om. Tomke en Romke draven de tuin uit. Even later komen ze bij het zebrapaad. Kou het zebrapaad door, Romke. Tja, de auto's wachten al voor u. Ik zie de grutte squallen al. Oh, wat steen daar een protte fietsen in het fietsenhok. Even zien. Hoe komen we nou in de squallen? De deur staat naantje iepen. Tomke en Romke stappen de gong in. Ze jaren stem. Dring je jaskes onder de kapstok, Romke. Krekkers bij juf Klaske. Waar ben die band dan, Tomke? Heel voorzichtig drukt Romke zin door. En dan... Tomke, was er een sjen? Wat een protte huiskus. Kies je poepen en pisje? Ja, ik maak het niet heel nodig. Ja? Ik ken er haast net bij. Wat ben die huiskus heeg? Kleer is Tomke. Ze rennen verder de gong terug. Hier is al weer een door, Romke. Zullen we even zien wat erachter zit? Ik ken niet. Heel voorzichtig dat Tomke de doorriepen. In het lokaal staat een grut klimrek in de morgen. Er liggen matten. In het midden staat een bank. Maar de boertje geen ben. Oh, Tomke! Je kan een mooi boertje. Zullen eens wat ik ken. Ik spring samen door de bank heen. Joepie! Oh, ik vind die grutte squallen hartstikke cool, ja. Was ik hoe de bank springen? Ik klim heel wonderbob in het wandrek. En dan kroep ik toch het heegste gat. Is dat net gevaarlijk, Tomke? Nee, hè. Ik hou je heel goed vast. Heger en heger klimt Tomke. Romke vindt het maar knap. Maar dan dwat Tomke net verder. Het is hier zo heeg, Romke. Ik ben een beetje bang. Nou, klim er maar gauw weer naar onderen. Nou, dat waar ik net. Help me, Romke. Oh, Romke. Maar ik kan het klimmen, Tomke. Hoe maken we dit nou aan? Romke. Wacht je. Ik weet al wat. Romke, weg is binnen. Romke jet het al net meer. Hij stoot de gong terug. Waar had er ik alweer stim jet? Romke race de bocht op en dan botst het zijn juf Iteke aan. Van schrik liet ze alle lege huiskeroltjes over de vlier vallen. Nou, wat zullen we hier nou beleven? Een hoen inskwallen? Nou, maar dat je dan net maler worden. Nou, voort de ruut. Kom gauw. Tomke valt uit het klimrek. Klimrek? Tomke valt u... Nee, onder hem valt... Nee, je begreep ik niet van. Romke draaft de gong weer in. Juf Iteke zucht het en rent gauw achter hem aan.
Tomke zit nog heel tijd in het klimrek. Hij moet een beetje goelen. Ach, ik sjug het al. Du bist ommers Tomke van Cornelia. Nou, wacht je maar even, ja? Ik hel je die gauw uit het klimrek waai. Maar vertel me eens, waarom ben je meer in squallen? Nou, Romke die moet de grote squallen zien. En ik mijn nog net naar de grote squallen. Ik ben nog maar zo volle. Ja, jong, dan mast nog even wachten, Tomke. Ik weet al wat. Rim maar achter mij, jongen. Ja! Juf Iteke giet een kemmeke in en belt Cornelia. Ja? Nou, oké. Dan tot ze de door van haar lokaal hiepen. Ineen wordt het heel stil in het lokaal. Alle bijen sjoggen naar Romke en Tomke. Psst, Tomke, waar ben je hier? Kist je ook lekkere bonken krijgen? Ga maar gauw in een ruimte zitten, Tomke en Romke. We zullen krekt het fruit eten. Wil je een stukje banaan van mij? Dat willen Tomke en Romke wel. En als ze klaar binnen met fruit eten, dan maaien Tomke en Romke met de grote bij een boetenwatje. Tomke in de karre en Romke die graaft een heel diep gat in de zalmbak van juf Iteke. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.